Hey, en leuk dat je kijkt naar weer een gloednieuwe vlog van mij. Hier op het Ultrex, de enige echte natuurlijk. Ik heb me eigenlijk een klein beetje vergist. Ik heb me echt een heel klein beetje vergist. Of een beetje heel erg vergist. Ja, ik zou geen praatvideo's maken. Ik excuseer me er elke keer aan. Maar ik mis het ook wel een klein beetje om een beetje tegen jullie zo te praten. Ik heb ook wel gemerkt. Ik heb zelfs berichten gehad van joh. Ik vind het ontzettend jammer. Voor bijvoorbeeld Peter Pan. Dat is een goed voorbeeld. Een vaste kijker. En die zei van ja, ik vind het gewoon jammer. Ik vind het gewoon jammer dat er geen praatvideo meer is. Ik wil dan toch wel weer een praatvideootje af en toe maken. Maar ik wil het niet meer zoals vroeger de overhand laten nemen. Af en toe dan kan er wel eens een praatvideootje even tussendoor komen. Maar het moet geen vaste prik zijn op mijn kanaal. Dus dat in ieder geval, dat wou ik nog eventjes in ieder geval even kwijt. Voor de rest, het is een hele rare week geweest. Een hoop gekke dingen gebeurd. Er is zelfs bij mij in Spijkenisse, bij mij in de wijk, is er een heel dak weggewaaid. Bizar. Ik heb natuurlijk zelf twee schuttingen die omver liggen. Het was echt een hele rare week was het. Een hele rare week was het met heel veel incidenten vanwege de storm. Die we natuurlijk afgelopen tijd of afgelopen dagen gehad hebben. Ik neem dit op een woensdag op. En het is nu een beetje rustig gelukkig weer. Ik ben er wel blij om dat het weer wat rustiger is. Want het was echt het was een volkomen gekkenhuis was het. En die gekkigheid, die blijft maar. Er blijven maar gekke dingen gebeuren. Het is echt een hele rare tijd, vind ik momenteel. Want er gebeuren steeds meer gekke dingen gebeuren er. We hebben pas geleden, de idioten. Dat was in Hoogvliet was dat. De idiote dingen hebben we meegemaakt. Dat er een postbezorger een pakketje bij iemand kwam iemand kwam brengen. Van PostNL volgens mij was het. In ieder geval van een postbedrijf. Die kwam een pakketje brengen. Kwam bij de deur aan. En de deur ging open. En die man is gewoon in elkaar geslagen. Gisteren het absolute bizarre van het gekke bizarre. Natuurlijk de gijzeling in Amsterdam. Bij de Apple Store. Waar op het laatst dus de politie goed werk verrichtte. Want ik vond het heel goed van de politie dat ze dat deden. Ze hebben gewoon die man is gewoon de winkel uitgelopen. Dacht dat hij vrij was. Is weggelopen. En er kwam een politiewagen. Die reed er gewoon zo even flink even overheen. Ik vind dat. Ik ben niet voor geweld. Maar op zo'n manier. Op zo'n moment bedoel ik. Mag er wel wat geweld te pas komen. Dus ik vond dat helemaal niet erg. Ik vind dat de politie het goed afgehandeld heeft. Dat ze die vent omver gereden hebben. Ik heb daar helemaal geen moeite mee. Voor mij mag die. Voor mij mag ze dat vaker doen. In ieder geval. Vandaag heb ik cursus gehad. Ik had cursus. Veilig werken langs de weg. Heb ik vandaag gehad. Veilig werken langs de weg. Ja, ik ben groenvoorziener. Ik werk dus buiten. Ik werk in. In bosrijke gebieden. Ik werk in wijken werk ik. Ik sta in plantsoenen, gemeentelijke tuinen, gemeentelijke bloemperkies. Je hebt best wel veilig werken langs de weg nodig
Omdat het, ja, ik vind dat zelf heel erg belangrijk, vind ik, dat er veilig gewerkt wordt. Hoe is het met afzettingen? Hoe zet je een afzetting? Wanneer mag het? Wanneer mag het niet? Wat komt er allemaal bij kijken allemaal? Want een afzetting neerzetten mag ook weer niet zomaar. Dat moet weer echt helemaal aangevraagd worden bij de gemeente. En er zit er een heel pakket zit aan. Die cursus die heb ik vandaag gehad. Ik vond het echt fantastisch. Ik heb echt zitten genieten. Ik vind dat gewoon prachtig. Ik vind dat prachtig om naar te luisteren. Dat boeit me nou. Dat zijn nou echt dingen wat mij... wat mij kan boeien, wat mij kan interesseren. Dus ik heb vandaag een hele leuke dag gehad. Ik vond het echt een topcursus. En ik wil mijn baas wil ik daar wel voor bedanken. Super, hartstikke leuk. Binnenkort, het is nog februari, het is al bijna maart is het al. Maar... we gaan weer starten, jongens. Het gaat dit jaar ook weer gebeuren. We gaan weer beginnen aan een nieuw seizoen. En als ik zeg een nieuw seizoen, dan is het natuurlijk het kermisseizoen. Ja, ik zit er al heel erg naar uit te kijken. Als het goed is, begint het al niet aankomend weekend, maar het weekend daarop. Dan gaan we alweer naar de eerste kermis toe van 2022. Dat zal Rotterdam worden. Mijn thuisstad. Dan gaan we weer een kermisvlog opnemen. En het natuurlijk zal daar weer het vaste kermisteam zal weer aanwezig zijn. En dat is natuurlijk Joost, natuurlijk Kevin, natuurlijk Ricardo. En natuurlijk ook de enige echte... Ger van Leeuwen. Ja, hij zal er ook weer wezen. En dan gaan we weer... leuke vlogs gaan we weer opnemen. Ik heb al aan de jongens gevraagd... van joh, laten we aankomend weekend al gaan beginnen... met een beetje een start te maken om het seizoen goed te laten beginnen. Om 2022 goed te laten beginnen. Ik heb natuurlijk de afgelopen maanden wel vlogs gemaakt. Maar nog niet echt vlogs wat echt aanspreekt. Het was allemaal een beetje gezapig allemaal. Paar praatvideo's ertussen. Een video van de sloop. Een video dat ik gevaccineerd ben. Die heb ik binnenkort trouwens niet meer nodig. Want alle regels gaan vervallen. En dan ben ik aan de ene kant ben ik daar heel erg blij mee. En aan de andere kant ben ik er ook wel weer een beetje bezorgd om. Want ja, Nederlanders eigen. Als in Nederland de regels weggaan. En je weer de vrije doortocht krijgt naar het oude vertrouwde, naar nergens meer zorgen om maken dat je overal dat je ergens naartoe kan of zo. We zijn natuurlijk altijd konden we overal naartoe. Dat is natuurlijk al 2 jaar is dat al veranderd vanwege de corona. Kwamen de beperkingen. Je moest een QR-code laten zien. Je moest 1,5 meter afstand houden. Je moest geen handen meer schudden. Nou, tegenwoordig is het alleen maar erger geworden. Tegenwoordig mag je zelfs al niet meer zeggen dat een vrouw er leuk uitziet. Want dan ben je ook al aan seksoverschrijdend gedrag. Dus in ieder geval... gaan alle regeltjes weer een klein beetje versoepeld worden. En mogen we weer zonder QR-code kunnen we tenminste weer overal naartoe. En dat is natuurlijk is dat positief vanwege de pretparken natuurlijk en de kermissen. Daar kunnen we nu gewoon weer lekker van genieten. En
Aan de andere kant ben ik daar ook wel weer een klein beetje bang voor. Want Nederland is natuurlijk het land van... Ja, als het kan, dan gaan ook echt alle remmen gaan dan los. En ja, daar zit ook wel weer een klein beetje gevaar in. Want ik ben bang dat als alle regeltjes versoepeld zijn... dat dadelijk niemand meer ergens... dat mensen nergens meer aan denken. En dan kan het wel weer zijn dat echt alle remmen losgaan. Maar dat je dan binnenkort weer met een lockdown zit. Omdat mensen gewoon denken van... we kunnen nu overal weer naartoe. Het is weer vrij. We mogen alles. Mogen we weer doen wat we kunnen doen. Dan gaan ook alle remmen los. En we hoeven ons nergens meer rekening mee te houden. Daar ben ik wel heel erg bang voor. Want het gevaar schuilt natuurlijk wel dat je over een tijdje... als echt niemand zich eigen meer aan de regeltjes houdt... dat je dan weer misschien dadelijk wel weer een lockdown krijgt. En daar ben ik wel het enigste... ben ik daar wel niet echt bang voor. Maar ik zit daar wel aan te denken van... ja, hoe moet dat dan? Want... als echt alle remmen losgaan, dan gaan mensen toch worden lakser, denken niet met naam bij wat ze doen. En ik ben wel bang dat er dan wel weer een lockdownje aan gaat komen. Dus in ieder geval, dat zou ik in ieder geval niet willen. Want ik wil gewoon natuurlijk weer alles kunnen doen. Lekker naar pretparken gaan, lekker naar kermissen gaan, leuke dingen doen. En... houd dan wel een beetje rekening nog mee. Want ik denk toch dat als mensen daar niet over nadenken van... het is er nog steeds en je moet oppassen ermee. Als mensen dat vergeten, gaat het dadelijk weer falikant fout. En daar ben ik wel een beetje... daar zit ik wel een beetje over na te denken van... ja, dan moet wel, daar moet je eigenlijk wel een beetje mee oppassen... In ieder geval, wij gaan in ieder geval dus weer leuke dingen doen. Ik heb dus tegen de jongens gezegd van joh, laten we aankomend weekend weer gaan beginnen met een leuke vlog opnemen. Ik weet nog niet waar we naartoe gaan. Ger die zal uiteraard wel weer een plekje hebben waar we nog wel even een keer een vlog kunnen opnemen. Maar als het goed is wil ik aanstaande zaterdag... wil ik weer een vlog gaan opnemen met de jongens. En dan moet iedereen er weer bij wezen. En dan moet het gewoon weer gezellig zijn. En dat heb ik ook gewoon weer nodig. Want het is alweer een paar maanden geleden... dat we echt helemaal... dat we allemaal samen waren. En de laatste keer, dat was denk ik in oktober, november. Dat is de laatste keer geweest. Dat was in Brielle. Ja, dat we echt allemaal weer... allemaal bij elkaar waren en weer een leuke vlogopname. Dus laat het gaan beginnen. Ik hoop dat de jongens kijken en dat ze zaterdag tijd hebben. Laten we dan weer een leuke vlog gaan opnemen. In ieder geval, ik ga hem weer neerleggen aan deze kant. Ik ben inmiddels alweer bijna 40 minuten. Ben ik alweer aan het slap lullen, ben ik alweer. Dus in ieder geval jongens, vonden jullie deze vlog leuk? Doe de duimpje de lucht in. Abonneer eventjes op mijn kanaal natuurlijk. Laat het aan je vrienden, vriendinnen, ooms, tantes, neven, nichten, je buurjongen, je buurmeisje. Laat aan iedereen, geef aan iedereen mijn kanaal door. En zorg ervoor, make Marco great again. Maak Marco groot, maak mijn kanaal groot. En ik hoop dat dan, dat we dan meer kijkers krijgen. Het gaat de goede kant op, we hebben er weer een paar bij gehad. Dus het gaat de goede kant op en we gaan langzaam gaan we naar de 1100 abonnees. Dat heb ik alweer bijna. Dus dat zou wel ontzettend mooi wezen. Ik bedank jullie allemaal voor het kijken. Laat ook even een berichtje achter wat jullie ervan vinden. En of dat je er al een beetje zin in hebt in het nieuwe kermisseizoen en het nieuwe pretparkseizoen. En alle leuke vlogs die we weer dit jaar gaan opnemen. Want dit jaar gaan we natuurlijk weer een hele hoop leuke dingen doen. We gaan weer naar een hoop dingen gaan we allemaal. Dus blijf het kanaal in de gaten houden. En dan komt dat helemaal goed. Bedankt voor het kijken. Groetjes van deze kant. En tot de volgende vlog maar weer.
Bye bye. Hoi.